met de gevel. Ik kan kijken. We zijn kijken of er knieën komen of wat dan ook. Ja. En dan doe heb je ja de bus even aan de rust. Doe ik steek kan je op. Ik steek kan je op. En de Huub zit hier. En dan zegt toen Huub. We pakken dit shot, Joep kijkt jij kan je op hè? Ja. En Ralf gaat dadelijk met de camera, kijkt je aan. Ja. En zegt, hey Ton. Of hey Ton, ja, Hey, maakt dat Ton. Hey Joep, ik kan ze ook Joep maken. Hey Joep, daar loopt er een met een peignoir door het bos. Kom. Oh, je kunt nog iets zeggen. Hey Joep, dan loopt er een met een pyjama door het bos. Waar? Hey Joep. Opnieuw. Hey Joep, dan loopt er een met een pinja door het bos. Hey Joep, dan loopt er een met een pinja door het bos. Huh? Moet ik dit pakken? Jo, en ik doe hem gewoon weg en dan zei ze dat. Dan laat maar gewoon. Zeg, in dit geval is ze Chanelbus. Oh nee. Oh ja, dat best beneden de koer. Iedere zinnetje van een mondje. Onbeperkt oma zitten. Ja, dat is een goeie knoot. Maar niet lang meer, want dan komt er een kapje. Ja, dat is een goeie knoot. Maar niet meer. Ja, dat is een goeie knoot. Maar niet lang meer, want dan komt er een kapje. Goed kapje. Ja, Rood kapje. Nog een keer. Een kapje moest een nodig. Goed kapje. Maar niet lang meer, want dan komt er een kapje. Ik neem het de cognac op. Ja, ik lust ook het weer. Ja. Of gaat het te warm te weer. Dan mag het weer. Wees, Jim, Kom achter de boom, hoe dan eens. we moesten van boom tot boom lopen hè? Ja, oké. Kom maar. Ja.